Carnavalsvereniging De Pielreus bestaat dit jaar 6 keer 11 jaar. Dat jubileum wordt groots gevierd in IJsselstein. Onder meer op zaterdagavond barst het feest los. Klopt, ja, de zaterdagavond hebben wij een echte feestavond georganiseerd. De grote hal van Rovadi, zoals voorzitter Jos net ook al vertelde, die richten we helemaal in als feesthal. Kunnen we veel mensen laten, we kunnen wel 1200 bezoekers kwijt. Kaartverkoop gaat daarin ook gewoon ontzettend goed, echt boven verwachting. Dus ja, ook wij denken dat daarin wel uitverkocht te geraken. Ja, we hebben een fantastisch leuke band staan, Baby Blue. Ook wel onder de jeugd en ook wel onder veel ouderen een welbekende band. Die op veel festivals al gespeeld heeft, zoals Zwarte Cross en dergelijke. Ja, die hebben bij ons weten te strikken, die gewoon een hele gezellige avond gaan maken samen met ons. Ja. Op vrijdagavond is er een nieuw project op poten gezet door de carnavalsvereniging. De hilarische kienavond. Nou, daar hebben we het concept zelf in elkaar gezet, een commissie zelf dan. En dus dat wordt met sketches, met muziek, met ja, inderdaad ook kien natuurlijk, want er zijn natuurlijk ook mooie prijzen te winnen. Wordt dat een concept waar we in elkaar hebben gezet en dan sluiten we daarna af met Bjorn en Mieke en Prüfma en een DJ. Dus ja, dat wordt een heel leuke avond. En die avond is als eerst uitverkocht, dus we hebben daar 500 zitplaatsen die heel snel over de toonbank zijn gegaan. Dus dat was wel mooi om te zien. De vereniging is al tijden bezig met de voorbereidingen. Ja, wij zijn al een 1,5 jaar terug denk ik begonnen met de voorbereiding van dit prachtige jubileumfeest. 6 keer 11 de Pielreus. Dus al flink aan de voorbereiding ja, met een prachtige club, het bestuur waar wij dit mee opgezet hebben. En daarlangs natuurlijk ook een hele mooie groep commissieleden die zich volop inzetten om dit tot een geslaagd jubileumjaar te laten worden. Want hoeveel vrijwilligers zijn er zo bezig met het feest? Oh, hoeveel vrijwilligers? Ja, een hele zwik. Hoeveel precies durf ik niet te zeggen. Maar ik denk als jij, wat wij zo door het jaar heen gewoon normaal al aan commissieleden, vrijwilligers werkzaam hebben, zeg maar. Ja, dan kunnen toch wel een 100, 110 mensen die zich echt actief bij de carnaval in IJsselstein betrekken. Ja. Als afsluiter worden natuurlijk ook de vrijwilligers bedankt. Zondagmorgen rond 11:30, 12 uur doen we eerst een brunch met de oud-prinsen ook natuurlijk erbij, maar ook alle commissieleden die actief zijn in de carnavalsvereniging. En aansluitend hebben we dan de receptie voor de vereniging hier in IJsselstein, maar ook zeker voor de zustervereniging van de Vorstenraad van de gemeente Venray. Dus daar hopen we dan ook nog een heel mooi programma neer te zetten. En na de receptie hebben we dan nog chanté als afsluiter, dus dat wordt nog gewoon knal die zondagavond en middag, dus dat komt wel goed. En dan daar met de tong op de schoen op de bank. Daar ben ik wel bang voor dat we dan even bij moeten komen. Maar ja, we hebben ook wel als club gezegd, we bouwen het samen op. En de maandag erop, dan gaan we ook gezamenlijk de afterparty, zullen we even zeggen. Om even alles ook weer af te bouwen. En ja, dat is ook wel een mooi moment natuurlijk. Ook al zijn we moe, maar dat kan er wel even dan.